leiding 58, Bart Nering. Ja, kom aan, kom aan. Op plaats 3 hebben we dan Nick de Roet, plaats 4 Danny van Mol. Ja, kom aan. Angelo de Kok aan de leiding, dan krijgen we Bart Nering. Nick de Roet op 3. Op 4 hebben we dan mag je Brutje. Eentje weg op dit moment. We gaan dadelijk naar de laatste ronde. Angelo de Kok. En dan daarachter de 84. Overwinning voor Angelo de Kok, 3 van Danny van Mol. En dan krijgen we de 81 van Mathieu Plukke. Ze mogen zijn nummer misspelen.